Oktober is de maand van de skiëtnis, het grootste historische evenement in Nederland. En wat is er dan toepasselijker als loonskiën bij een van de oudste gebouwen in de regio Noord-Friesland? We staan voor een van de oudste gebouwen van Noordoost-Friesland. En zelfs het enige middeleeuwse kasteel van Noord-Nederland dat er nog over is. En dat is de Skiersteens. Ik neem je wel even mee over de geschiedenis, de hele lange geschiedenis van dit gebouw, van de middeleeuwen tot deze eeuw, zeg maar. Wat is de geschiedenis van de Skiersteens in het kwad? Nou, we staan hier in het mooiste gedeelte van de Skiersteens. Hier begint het alle jaren met de verdedigingsfunctie van zo'n gebouw. De shitgotten je, de dikke morren. En daar begon het al je mee, want je weer al je strijd tussen verschillende families. En daar terugbouwden ze die steensen. Later kwam het in handen van een klooster. Na de reformatie werd het een gebouw van de elite. Toen werd het een mooi landhuis, er werd wat bijbouwd. Nou, dat had tot 1900 worden. Toen kwam hier opeens een postkantoor in. Een heel aparte functie voor zo'n mooi gebouw. Nou, en sinds de jaren 80 is dit een cultureel centrum. Het gebouw komt om zijn naam dankzij de skierenmonsen van Rensje Mageest. Daar is een heel groot klooster, Klaarkamp. We zien hier een menselijke rest van het klooster, dat is de Voen. En dat klooster was heel rijk en op een gegeven moment hingen ze de Uithof de Skiersteens. Toen hadden ze dit oernaam. En de monniken in de Griekse pijen, die nemen de meesten in omjouwing, die nemen dat skierenmonsen. En vandaar de naam Skiersteens. Je doet het de doorjeppen. En van hierbij konden de meesten zien in de veert, al die monniken die je wen, die konden in de veert hun eigen klooster zien. Het klooster Klaarkamp, dat is over kilometer verderop. Waarvoor wordt het op dit moment gebruikt? Ja, we hebben sinds 30 jaar hier een cultureel historisch centrum. Dit is de ruimte hier voor wisseltentoonstellingen. We hebben vaste tentoonstellingen en we horen hier concerten en lezingen, bandactiviteiten, van alles.